doordat er zoveel mensen op de baan waren, er kwam er zoveel druk op het water. Dat het water begint dan een beetje te golven. En dan komt de stroming en dan sliet het ijs van onder sliet het af. Maar omdat er zoveel mensen op het ijs rieden, sliet het van boven terug het rieden zelf. Ik al. Op een gegeven moment, juist, toen kwam je voor, je vlak achter u, aan het begin van de baan. Dan kwam het water op de baan. Er voer een gaten in. Hier misschien toch nog een dag wachtje matten? Achteraf is jongen, hier hebben we misschien langer wachtje moeten. Maar dan hebben we echt een hele grote mensen teleurgesteld. Want we hebben juist het prachtig waar. We hadden 1200 mensen op de baan gewoon. Die hadden een prachtige dag gewoon. We hebben zelf ook een prachtige dag gewoon. Ja, de gevolgen ben nou dat we dus Joert net rieden kennen. De ijsbaan van Droegeham is Joert wel iepen. Maar het kind krijgt bij een ijsdikte van rond 5 centimeter. Waasje als de baan heel even iepen hoorn. Maar we tegen die want het toch net vertrouwd weer. De meesten vragen dan, kunnen we al rieden, En dan juist alle oren dwarpen, ja, we rieden al en daar kunnen we al rieden. En nou, we zijn dan maar weer maar hier. Beetje zwicht voor de druk. Ja, juist, ja, echt wel. Is dat dan wel echt vertrouwd? Ja, het is wel vertrouwd. We houden het in de gaten. Als het heel raar gaat en er komt water op, dan kunnen we zeggen de raar. Daar moeten we weer op denken. Krijg het behoorlijk? Ja, als je dan, dat is het, dan komen er sporen in en daar komt het water terug. En daar moeten wij een beetje voor zorgen dat dat net gebeurt. Bij een van basisscholen de tarracing vernemen niet van alle ijszwargen. Ze rieden maar raak. Ik verneem het zelf net. Nee, ja, ze draten wat meer bij om heen te staan en dan vernemen we het al. Maar dan begint het te krijgen? Ja, het krijgt het best. Maar je vindt het wel vertrouwd om er bij je te rieden? Ja, zolang het de ijsbaan meestal zezen van het kind, dan nemen wij dat maar om. Ja, deze week weer er volop ijs willen op de baan op het Pijn. Maar die is echt dicht. De baan is lek. We hebben op een gegeven moment al het gevoel van jongens, er is iets mis met de baan. Alleen, ja, wie kon er net achter komen wat. En in de rin van een jong kwamen we erachter dat onze afvoerdop van de ijsbaan weer uitsketten. Door de grote hoeveelheid mensen die erop gaan binnen, kwam er zo'n druk op die ijsbaan, zodat onze dop echt de finale uitsketten is en het water onder het ijs stroomde. We hadden meemaken, we hadden nog één dag hier geweest en we hadden nooit zoveel mensen op de baan gehad, dus de mensen mislukt. Hier dat misschien dat het beter keren matten, denk ik. Als ik achteraf alles weet, dan hebben we nooit problemen. Dan komt alles goed, maar ja, dit is gebeurd en wie had ervan geleerd?